Als eerste heb ik... Nog meer? Goedemorgen, het is zondag en we zijn al echt aan het haasten. In ieder geval, ik ben klaar. Ik ga alleen deze taart even verder ontbijten. En Sarah die zit ontbijten, moet ze nog aankleden, want we moeten de deur uit. Eet nou eens door, dame. Eet nou eens door. Pak je eten. Opmaken. Maar eet je eten even, Sarah. We moeten weg. Oké. Okay. En we moeten eerst naar een kledingverkoop. Voor allemaal leuke kindermerkkleding. En daarna naar opa. En daarna hebben we een verjaardag. Maar ik weet niet of we die eerste afspraak gaan rennen met jou. We zijn onderweg naar de Simpel Sil. Simpel Sil? Simpel Sil. Simpel Sil kan ook. Ik vind hem wel leuk. Volgens mij woont iemand hier vlakbij die we kennen. Of en niet? Ik zou het ook niet weten, dit stukje. Ik ken hier zover, ik weet niemand die hier woont. Een mooi stukje, hè? Een mooi stukje Rotterdam. Ja. Kijk die mooie huizen hier. Ik kijk die mooie auto's. Nou, die auto's zie je overal, maar die oude huizen, dat vind ik zo mooi. Ja, hè? Ja. Dat huis past gewoon bij elkaar. Ja. Kijk maar dit. Ik moet filmen. Laten zien. Mooi hè? Ja. Nou, we zijn er bijna, nog 4 minuten. Oké. Ja. En ik zag een gelijke gele. Ging het fout? Wees er goed aan het kijken, er hangt echt heel veel. Kijk, dit is een van Sarah de maten. Het gaat hier helemaal door. Dit vind ik wel helemaal heel leuk. Groot. Dat is dit jongens. Vind ik wel leuk, mama. Vind je het niet leuk? Dan gaan we even verder kijken. Zo, nou, de sale was heel leuk. We zijn ook echt goed geslaagd voor Sarah. We hadden natuurlijk al gezegd, na de verjaardag kijken wat ze heeft gehad. En dan gaan we even kijken om te winkelen. Dat hebben we ook echt goed gedaan. Ja, ik weet niet wat jij gaat doen daar staan, maar daar kan ik niet langs. Wat doe jij? Mijn auto iets aan doen dat ik echt denk, waar ben je mee bezig? Oh, er staat nog een auto op de weg. Echt. Maar goed, je had achterin een soort room divider staan. En daarachter hadden ze dan de dozen voorraad. En zij moest naar het toilet. Dus hadden we de kleding die zij wilde hebben. Die hadden we even daar gehangen. Dat moest, want dat mocht niet mee naar het toilet. En daarna gingen we naar de kassa. En ik had 6 stuks. En het was ook een aanbieding met 6 stukjes. Ja, even wacht, schat. Dat gaan we zo vertellen. Mag ik het zo vertellen dan? Ja, dus ik sta bij de kassa. Jij mag het zo vertellen. En die aanbieding met 6 stuks, ze zegt maar, je hebt er 5 in die maat. En zij had net daarvoor ook nog met een kindje hadden we staan praten. Of zij stond te praten en die moeder stond erbij. En wat had die mevrouw gedaan? Stiekem een shirt gepakt. Die hadden ze dus achter die room divider, waar je in principe niet hoort te komen, was ze gegaan om een trui van ons, wat wij hadden, eruit te halen. Nou, hoe triest. Hoe triest ben je dan? Die hele winkel hangt vol, echt met van alles. En dan ga je achter een room divider, waar je dus verder niks te zoeken hebt dan op dat moment, ga je gewoon kleding van een ander pik. Ja, ik vind dat zo triest, weet je. Nu heb ik weer een maat groter. Ja, nou hebben ze het heel netjes opgelost. Want die aanbieding was zeg maar op de maat 116. En zij heeft gewoon in die aanbieding hetzelfde trui in de maat 122 gekregen in plaats daarvan. Dus ik vond dat de winkel het echt heel netjes heeft opgelost. En die zeiden ook, weet je, die vrouw zei, ja, ik ga niet eens die discussie aan met die vrouw. Ik geef hem jou gewoon lekker zo. En dan is het helemaal prima. Ze zeggen, maar die vrouw die stond ook stiekem te lachen. Die denk ik, ja sorry, als dat jouw leven is, als dat jouw geluk brengt, veel plezier ervan. Echt waar, stik erin. Hoe triest ben je dan? Maar goed, ze wij is zijn... Ze is een strik, vind ik. Ja,
Maar goed, wij zijn goed geslaagd. Is het leuk, we zijn bij opa. En Sarah wil ook alles laten zien, dus ik loop me helemaal rot te sjouwen nu. Dus, en je gaat zo laten zien aan me aan de camera. En aan opa gelijk, kan opa meekijken. Zullen we opa dan achter de camera zetten, zeg maar? Dan kan hij gelijk meekijken. En dit is zelfs de nieuwe jas aan. En je tas, ik zie hem niet. Er zit een baby voor. En de nieuwe handtas. Ik vind ze schattig. Kiek, kiek. Vind je niet leuk als ik dat doe, hè? Kiek, kiek. Kom, gaan we naar opa. Weet je de weg nog? Weet jij niet meer, hè? Je weet toch niet meer waar opa woont? Nou, weg is ze. Gisteren had je Fleur. Gisteren had je z'n drie. Hallo, opa. Hallo. Weet je nog gisteren al deze ogen rondkomen? Nou, meisje. Hallo. Nou, kijk, we zijn geslaagd. We willen het je zo allemaal laten leuk zien. Waar is je moeder? Die is eigen vervoer, dus die zal zo ook komen. Oh. Want wij gingen eerst naar die sale. Oh. Dus ik heb mama gewoon ingehaald. Je moeder komt apart. Ja, want die wilde niet mee. Wat leuk. Ben je voor haar kleedjes of voor jezelf ook? Ze gaat het je zo allemaal laten zien. Oh, kijk nou. Staan de bloemetjes gewoon nog steeds? Ik heb ze laten staan. Esther heeft ze iedere maandag verzorgd. Nou, echt bizar. Schoon water en weer van dat poeder erin. En dan staan ze gewoon al een maand. En nu staan ze dus voor die vierde week vandaag. Ja, een maand. Ja, want, over twee dagen, de 15 september. Ja, goed, ze zijn er echt op, hè. Maar nou, ik denk het restantje laat ik staan. Maar kijk nou, zien. Nou, na een maand gewoon. Poppie zal gezakt en zo, weet je wel. Nou, vinden ze nog wel heel goed staan. Ja. En ik ga nu de kleertjes laten zien. Oh. Als eerste heb ik... Nog meer? Deze jurk. Oh, wat mooi. Dat is zo mooi. Waar is die van? Le Chic Royal. Oh, wat een mooie zeg. Is dat voor een trouwfeest? Nee. Gewoon? Dat is gewoon. Alles is heel gewoon. Oh. Nou, en wat heb je nog meer gekocht? Dat doe ik heel even netjes ophouden. Hoe kun je dat? Dat wordt straks wel mop, anders duurt het een beetje te lang. Mop, ik vouw het zo allemaal netjes voor je op. Zo. Dan hebben we deze mooie gouden jas. Zilver. Zilver. Ik bedoel, ik zilver. Zo. En waar is die van? Dat is een mooie ex, zeg. Ik kan hem heel goed lezen. Volgens mij is die ook van de Chic. Wat een mooie. Deze heeft een kroon. Nou, vertel het maar apart. Volgens mij is het gewoon hetzelfde. Ja. Dit is gewoon een zilvergoed. Kijk, het ziet zo eruit. Dit is de beste shoplog ooit. Ja, Le Chic. Zal ik het jou eens vertellen? Nou. Deze is van... Dat is een mooie, ik zeg. Neem het volgens mij. Oh nee, Noeser. Dat is een waterdicht jack, hè? Naar meer tussenjas. Deze is van Noeser. Oh, dat is ook wel mooi, hè? Ja. Ja, dat is een blouse. Ja. Dit is de trui die gepikt was, hè? Zeg maar, de andere maat. Dat hadden we al verteld. En dit is dus de trui die staat gepikt was. Nop. Staat er nou Nop op? Ja. Noordoostpolder. Nee. Ja. Deze was dus gepikt. Nog is de Noordoostpolder. En die heb je nu een maatje groter, hè? Die was heel cool. En kijk die onderkant ook. Ja, leuk. Die is heel leuk gesneden. Ja, gegolfd. Ja. En wat betekent Nop? Dat is het merk. Huh? Dat is het merk. Oh, dat is gewoon het merk. En je broek. En... Meisje, wat heb je veel? We hebben een hele coole broek. Zo. Hele coole kantjes. Hé, dat is met... Nog? Ja, ik kan het lezen. Is dat zo'n... Die ken ik. Ja. Is dat zo'n hippe broek? Ja. Met rafelrandjes. Hij is van Nikkenik. Ja. Nikkenik? Dat is een hele dure, hè? Nikkenik weer. Ook van Nikkenik. Deze mooie top van Nikkenik. Mama heeft hem in de jurk. Wat is dat? Wat is dat van? Van Nikkenik. Ja, maar heeft... wat is dat nou om aan te trekken? Een blouse. Een tuniek, ja. Een tuniek. Oh, wat mooi. En mama heeft dus een jurk. Ja? Ja, laat maar zien, die van mama. Dat... En ik laat nu die van...
En dan kan je ook de steady's hebben. Jullie dezelfde? Ja, ik heb de jurk, we hadden niet de top. Ik ga helemaal even staan, want anders kunnen jullie het niet goed zien. Maar die jurk is voor jou, hè, Natas? Ja, de Ser heeft de top en ik de jurk en dan kunnen we twinnen. Zeg. Ja, en vonden we heel leuk. Ik heb die broekje dan bij leuk. En jij ook hem goed. Deze en was deze van trui. Scotch en Rebel. Zo, dat is een rode. Die is al echt rood, hè? En die heb je een beetje oversized gekocht, hè? Ja, dat is toch lekker? Ja. Laat me eens kijken, schat. Hou me eens voor je. Oh. Ik wil heel even Nee, voor je, onder je kinnetje, zo. Zo. Wat mooi. En dan nog twee stuks. En dan nog twee stuks. Zorg je wel dat de camera je nog goed kan zien? Want je wil het allebei tegelijk, hè? Deze hebben we dan. Wat is een vest. Een vest, maar wij hebben hem voor volgend jaar als zomerjasje. Ziet de camera je nu nog? Je kan ook een zomerjasje gebruiken. Ja, daar hebben we hem voor gekocht. Ja, een beetje ruim gekocht. Ja, zeg je, daar is velvet, een beetje donkerblauw met een streepje erin, hè. En die is van Creamy. En deze is van? Kars. Kars. En dat is een winterjack. Ja. Kars. Zo, dat is een mooie. Donkerblauwe en hij is hier van die. Is dat ook van de leer? Jeans, van Cars Jeans? Ja, hij is hier leer. Ja, dat weet ik omdat het ADO Stadion heet zo. Oh, echt? Hé, hey, dat was je shoplog. Daar zit een soort van zwarte band op. Ja. En ik heb dus heel stiekem op de achtergrond. Het was de rommeligste shoplog ooit sowieso. Maar heb ik een beetje de making-of gefilmd. Hoe opa dus ondertussen meekijkt en commentaren geeft. Echt helemaal geweldig. Vond dit zo leuk. Voor mij zelf is dit de leukste shoplog ooit. Heel lang in de auto gezeten, want het was druk op de weg. En het is zondag, maar we zijn nu bij de verjaardag. Heb je er zin in? Ja, ik heb het wel warm. Ik wil mijn jas uit. Ja, nou, je gaat naar buiten nu, de auto uit. En dan is het gelijk niet meer zo warm. Wil je hondje nog wel mee? Ja. Oh, ik denk het begint te praten, maar mijn camera draait al vanaf. Zijn we thuis, Sarah ligt op bed en... Oh, ik moet eigenlijk zoveel opruimen, maar ik heb gewoon echt geen zin. Dan echt nog twee slingers. Ik heb net nog even snel twee ballonnen van die herbruikbare ballonnen, zeg maar. Die heb ik plat gemaakt en nou heb ik gewoon zin om iets te doen. En zeg het erop en zeg de kamer wil je helemaal niet zien. Maar ik zit een beetje in ontkenning, want na het weekend heb ik gewoon geen zin om iets nog op te ruimen. Om met de verjaardag, ik heb zelf niet gevlogd, de kinderen hebben met die camera... Nou, als jullie dat net hebben gezien, was het leuk. Kon ik er iets van gebruiken, maar ik heb geen idee. Dus, ja, dat is gewoon... Ja, we zullen het zien. In ieder geval, dat weten jullie dus nu al. En ik weet echt niet wat ik ga doen. Ik denk dat ik gewoon even tv ga kijken of zo. Ik moet eigenlijk ook editen. Ik ben echt lui. Nou, alleen de vlog van morgen staat nog online. En daarna heb ik niks meer geëdit nog. Geen tijd gehad. Dus ik kreeg net zo niks meer uit handen. Ik zat aan alle rommel, alle chaos te kijken. En ik had echt zoiets van, ja, ik ben gewoon zo moe van de afgelopen weken. En vooral nog het weekend erbij. Het is gewoon heel even op. Dus ik ben gewoon lekker vroeg een beetje gaan liggen. Ik heb net even gewoon zelf wat YouTube filmpjes gekeken en zo. En gewoon even niks. En ik ga morgen gewoon kijken hoe ver ik kom. En als ik moe ben, dan wacht het maar gewoon lekker. Het is gewoon heel even op. Goed, alles is goed gegaan, alles is geregeld. Zij heeft een topweekend gehad. Dus dat is verder ook gewoon geslaagd geweest. En daar ben ik gewoon hartstikke blij om. Maar soms is het gewoon even leeg. En dat heb ik nu. En ik heb gewoon gezin en ik kan me er gewoon niet toe zetten. Dus verder niks aan de hand of zo. Maar het is gewoon even heel even op. Dus ik ga ook de vlog afsluiten. Ik ga lekker vroeg mijn ogen dicht doen. En ik zie jullie gewoon morgen.